Ultimax Construction is een nieuwe oplossing van de Adultima groep voor de bouwsector, die zich hoofdzakelijk, maar niet uitsluitend, richt op klasse 8 bedrijven en dit voor elk type van bouwbedrijf. Ultimax Construction is een oplossing die processen ondersteunt van aanbesteding tot oplevering van het project en die verschillende processen ondersteunt voor verschillende rollen in het bedrijf. Niet alleen de calculator of inkoper of projectleider, maar ook werfleider, kostcontroleur en mensen van de boekhouding. Onze Ultimax Construction oplossing is gestoeld op het Microsoft-platform, wat maakt dat de gebruiksvriendelijkheid heel herkenbaar is voor nieuwe gebruikers en ook de aanvaardbaarheid van een nieuw systeem in de organisatie versnelt. We zijn uniek met onze oplossing omdat we niet partiële processen binnen de volledige administratieve afhandeling binnen een organisatie ondersteunen, maar echt end-to-end in de back-office, zowel CRM-processen als ERP-processen als documentbeheerflows ondersteunen. Dit gestoeld op workflows, zodat dit gestroomlijnd door uw organisatie kan gebeuren. En daarnaast ook de front office ondersteunen met mobiele applicaties en het consulteren van bijvoorbeeld de opgeladen documenten in de back-office. Het is zo dat we niet noodzakelijk voor een Big Bang implementatie gaan. Dit moet ook verwerkbaar blijven, een dergelijke implementatie, met de dagdagelijkse bezigheden van een bedrijf, van een bouwbedrijf die gaat een nieuw systeem implementeren. Dus gaan we vaak proces na proces gaan implementeren volgens de behoeftes die het hoogst zijn binnen het bouwbedrijf.